Hoi allemaal, ik heb vandaag weer een vlog voor jullie en het is een hele speciale vlog. Nou ja, speciaal. Ik film nu dus met mijn nieuwe camera, want ik heb een nieuwe vlogcamera gekocht. En voor de mensen die nieuwsgierig zijn, ik heb hem gewoon via Marktplaats gekocht. Tweedehands dus. En hij kost echt maar 35 euro. Zoals je ziet doet hij het gewoon super goed en hopelijk blijft hij het goed doen. En hopelijk heb ik niet als ik de video ga bewerken dat het vet lelijk is. Maar dat zien we allemaal vanzelf wel. Maar ik wilde dus heel graag een nieuwe vlogcamera. Omdat ik met een spiegelreflex vlog elke keer. En een spiegelreflex is dus zo'n hele grote camera. En het is niet zo handig, want die heeft geen klapschermpje. Dus dan stopte die elke keer met filmen en dat zag ik dan niet. En met deze kan ik het schermpje omdraaien. En dan kan ik dus zo in het schermpje kijken. En dan moet ik wel zorgen dat ik dat niet te heet ga doen. Want dan zit ik het zo te kijken en dat is heel irritant voor jullie natuurlijk. Het is een Sony camera. En hij filmt Ultra HD. En ik weet niet wat ik nog meer moet vertellen. Deze camera trilt volgens mij ook een stuk minder. Omdat een spiegelreflex natuurlijk niet echt is gemaakt om mee te vloggen. Dus dan als ik zo deed... Dan zag je heel erg dat ik trilde en volgens mij is dat bij deze niet zo. Nou, genoeg verteld over mijn camera. Ik ga naar Coco toe. Vandaag is gewoon de dag dat ik alleen Coco ga doen en niet Ravi of zo. Ik kon gisteren niet naar Coco toe, want mijn zus was jarig en het lukte even niet. En voor de rest ga ik elke dag, dus één keer maakt niet uit. De eigenaar van Ravi had voor mij even Coco's hooi gevuld, dus dat was super lief. Dan zien jullie in het volgende beeld denk ik wel dat ik naar Coco ga. Doeg. Lekker eten, hè? Lekker eten, hè? Oh, ben je eruit? Ben je eruit? When the night is young, daylight shines on an undisclosed location. Location. Bloodshot eyes looking for the sun. Paradise delivered, and we call it a vacation. Vacation. You're painting me a dream that I wanna belong in. Wanna belong in. Oh. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere. Ook echt met dat lipje de hele tijd. Ja. Oh, cute. Ook echt de hele tijd doorgaan. Ja. Helemaal pie. Super. Ja. Nou. Schattig. Hij kleeft wel heel snel. Ja, hij kan het ook niet lang. Nou. Een soort massage. Ja. Gewoon een scrub over je gezicht. Ja, want die haartjes zijn hier best scherp. Ja. Hier. Kom, nog eens. Auw, mijn vinger. Niet doen. Goed zo. Nieuw troefje. Kijk, er staan altijd Shetlanders op deze stal en zitten echt heel dom naar elkaar te kijken. Ga je mee? Kom. Goed zo, Cookie. Kom. Ja. Goed zo. Nee. Nou, we zijn in de longeerkraal. Hallo. Hallo. Hij bijt altijd in mijn jas. Stoppen. Stoppen. Hey, klaar. Mag niet. Hij blijft ook doorgaan, maar hij heeft niet door dat het mij pijn doet of zo. Nou, ik ben in de logeerkraal en ik heb net even iemand geappt. Of ze het goed vindt dat ik haar paard even met Coco logeer. Want... Ik doe eerst even zijn hals eraf. Want Coco heeft ook een nieuw paddockmaatje. En dat kon je ook wel zien op mijn Instagram, als je me op Insta volgt. Op Instagram heet ik Coco X Elise. En Coco heeft dus een nieuw paddockmaatje en die heet Cindy. En dat is ook gewoon een groot paard, dus geen Shetlander. Maar die kunnen het echt super goed met elkaar vinden en ze gaan ook spelen en zo met elkaar.
En de eigenaar heeft net een kindje, dus ze kan natuurlijk niet gaan rijden en zo. Dus misschien vindt ze het wel handig als ik dan haar paard even ga logeren. En dan kan ik kijken of Coco er achteraan gaat rennen, want dan krijgen ze allebei lekker wat beweging. Maar dat heb ik nu dus even geappt en dan ga ik even wachten op reactie. En Coco komt nooit in beweging zelf met logeren. Cookie. Hoi, knap die dingetje. Hè? Ga je rennen? Ga je rennen met mij? Gaat hij weer bijten in mijn zakken. Ze heeft al teruggereageerd en helaas kan het nu even niet, omdat ze net is behandeld door een masseur. Dus dan mag ze niet rennen en zo. Maar dan ga ik gewoon even met Coco zelf rennen. Hè? Wie lief, hè? Zij lekker te zonnen. Ja, ja. I know we've got to get away. Someplace where no one knows our name. Or for the start of something new. Just take me anywhere. Take me anywhere. Oh, anywhere away with you. Take me anywhere, take me anywhere. Oh, anywhere away with you. Oh, fun, little less fun, little less over, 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 over me, me, me. No, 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 no. Truth comes out when we're blacking out. Looking for connection in the crowd of empty faces. Nou, Coco was echt super sloom, dus we zijn alweer terug. En ik heb echt 3 rondjes met hem gedraafd of zo. Maar ja, de zon die schijnt heel erg. Oh, niet doen. Maar hij is echt super lui door de zon, denk ik. Dus we gaan lekker over het erf stappen en denk even buiten. En dan gewoon een beetje draven en zo ook. En we lopen dan gewoon even hierheen. Bij de koeien. Dat vind ik ook altijd wel leuk om buiten te lopen. Tikzak. Ik kan jullie ook misschien een kalfje laten zien. Kijk. Hallo. Hi. Gaat het? Oh, ik ga uitrekken. Gaat het? Tom Koken, we gaan verder lopen. Oh. Hij schrok super erg omdat hij niet wist dat er een kalfje in zat. Sukkel. Moet je beter opletten, Kook. Zo, ik doe ze nog even samen in de kraal. En dan ga ik zijn stal even uitmesten van Kookie. Krijgt hij nog wat beweging? Hallo. Oh. Hi. Hi. Ik ga Coco zijn stal nu even uitmesten en Coco en Ravi staan nu samen in de longeerkraal. Coco's stal is super vies, omdat ik het gisteren natuurlijk niet uit kon mesten. En zo ziet het er nu uit. Kijk. Ja, op camera komt het niet zo heel goed over, maar ja, het is wel vies. Dus dat ga ik even doen. Empty faces. Your secrets are the only thing I'm craving now. The good and the bad let me in, cause I can take it. I can take it. You're painting me a dream that I wanna belong in. Wanna belong in. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere away with you. Nu ga ik natuurlijk nieuw stro in zijn stal leggen, want er is echt heel veel uitgehaald, kijk. Ja, je ziet het echt niet goed op camera. I know we've got to get.
get away, someplace where no one knows our name. We'll find the start of something new. Just take me anywhere, take me anywhere, anywhere away with you. Take me anywhere, take me anywhere, oh, anywhere away with you. Oh, fall a little less, fall a little less over, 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 over me, me, me. No, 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 no. So take me anywhere, take me anywhere, oh, anywhere away with you. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere away with you. I know we've got to get away, someplace where no one knows our name, or from the start of something new. Just take me anywhere, take me anywhere, anywhere away with you. Take me anywhere, take me anywhere, anywhere away with you. Zoals je ziet zit ik alweer op de fiets, want ik ga weer terug naar huis. Hopelijk hoor je me een beetje hard. Maar ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Laat in de reacties achter of je het leuk vindt dat er meer video's online komen. En dan zien we jullie weer bij de volgende video. Doeg!